Daar rennen ze, de vrijwilligers van de zoekerij en klompmakerij in Damwoord. En vooral dat laatste is tige bijzonder. Daarom zijn ze namelijk nomineren voor de Erfgoed Vrijwilligersprijs. Ik ben natuurlijk aan het bestuur uit de Schroeven dat je nomineerd bent voor een landelijke prijs. Dat is natuurlijk een topper. En ik vind het vooral een prestatie van uw team. Die had dit natuurlijk dien. Hè? Al die vrijwilligers die had zich hiervoor inzetten. En dat is prachtig om te zien en op de beleving. Vrijwilliger Frits Bloem weet in elk geval wel waarom ze nomineren binnen. Als het naar erfgoed is, is dit een uniek project. We horen een stuk erfgoed in staan, maar het klompmakersvak, en dat kun je beschouwen als immaterieel erfgoed, dat horen we in staan. En dan kunnen we als duizenden mensen op ierbasis mij dealen laten. Nou, dat vinden wij uniek. Dus wij verzinnen gewoon dat we winnen moeten. De moeder en de klompenmaker, jongen. Ik denk dat die een hele goede kans maakt. Want ik denk dat dit wel een project is wat de mensen aanspreekt. En wij zijn mensen al ook griezelig enthousiast, jongen. Dus dat enthousiasme brengen wij wel oor op de mensen. Dus dat moet helemaal goed komen. Om het enthousiasme zult in elk geval net lezen. Bloem had zelfs al een slagzin betocht. Wie ben grutsk dat we nomineerd binnen, maar zullen wie winnen, zou het prachtig wezen dat Jim nou op u stemmen. 23 december, dan is het Safir. Dan gaan de man naar Den Haag. Ik ga ervan uit dat we natuurlijk met een bus vol enthousiaste mensen erheen binnen en dat we enthousiast ontvangen worden en dat we er volle enthousiasten weer thuiskomen. Wij dachten de klompman, we zijn in tenue. Zat we hier om rennen, rent het team klompmakers daar dan net het podium op.